Het wetter op de Frieske Marren stiert op het Stuithas 3 meter hoger dan het wetter in de sletjes achter de dieken. En om te zorgen dat het wetter in de Marren blijft, speurt het wetterskip naar de kniepenpunten. En dat kun je denken dat de golven stikken van de kade meegenomen hebben. Je kunt denken dat er graverij is van ongedierte, molen, moezen, dat soort zaken. Je kunt denken dat er BM op een keer staan die eventueel om wordt binnen. Peter Bosma is rayonbeheerder bij het wetterskip. Hij moet in totaal 60 kilometer bij de Diekdel rennen. En op dagen als deze is dat helemaal geen straf. Best lekker boeten en dikke maand de tijd om het nou te doen. Dus we zitten vast een x aantal dagen bij dat we knap waren. En ik vind zelf wel die prachtig werk die kaderschouw. Hier vind ik toch een redelijke mollenwerk. De pachter van de kade die zal hier een brief krijgen dat hij daar wat aan de wand zal moeten. Het wetterskip verwacht dat dit hier net een soort probleem om te treffen op het dieken en kaden. We hebben geen grote storm, want werd toch de natuur net skeren veroorzaakt heeft aan de skering. En aan de andere kant zorgen we dat mensen heel zorgvuldig omgaan met deze kering. En die hebben er ik nooit voor. En die zorg ik dat er geen dingen gebeuren die net gebeuren mogen.